De geschiedenis van ons land is voornamelijk geschreven door voormalige machthebbers. Er is daarom weinig geschreven over de cultuur van de verschillende etnische groepen. Oral history is belangrijk om de geschiedenis van de verschillende groepen in het land vast te leggen. Dit haalde Rita Chin Fu, de nationale archivaris, gisteravond aan tijdens de lezing Kritani Simba Simba Jawa, levensverhalen van Javaanse cultuurdragers nader belicht in het Nationaal Archief. Ze zegt dat in de afgelopen 5 jaar de zoektocht naar de eigen roots een piek heeft bereikt. Waar kom ik? Wie ben ik? En waarom gedraag ik mij zo zoals ik nu ben? Waarom eet ik op een bepaalde manier? Waarom praat ik op een bepaalde manier? En waarom kan ik iets doen wat de ander niet doet? Waarom kan ik goed zingen en de ander niet? Dus al die vragen komen op bij onszelf, ook bij de jongeren. En ze gaan actief op zoek naar hun roots. We zien dus die trend, die drang en eigenlijk ook wel die noodzaak om de eigen verhalen vast te leggen. Toch? En daar hebben we dus eigenlijk, sedert we hier zijn, in het Nationaal Archief in dit nieuw gebouw, ook wel al erop geanticipeerd, daarop ingespeeld. We hebben dus ook wel verschillende oral history projecten uitgevoerd. Chin Fu geeft ook aan dat erfgoedinstellingen in het Caribisch gebied nu meer aandacht hebben voor de levensverhalen dan alleen het beheren van archieven. Levensverhalen worden niet alleen opgenomen in hun collectie, maar ook beschikbaar gesteld voor het publiek. En waarom? Omdat in de regio, maar ook hier in Suriname, als we kijken naar de ontwikkeling van een erfgoedinstelling en ook natuurlijk de kennis en capaciteit, zijn er niet veel experts aanwezig. Wat doen de nationale archiefinstellingen? De experts die zij hebben, die bekwamen zich erin om die levensverhalen dan wel vast te leggen. En dan maken we die verbindingen tussen die collectie, die audiovisuele collectie, en natuurlijk ook wel met de archieven, de papieren dragers, om zoveel mogelijk het verhaal te vertellen. Want één zijde, dan hebben we de verhalen uit de archieven geschreven door de machthebbers, en de andere zijde is het verhaal van de mensen. En als onderzoeker kun je die verhalen, de informatie samenvoegen en zo tot je eigen verhaal komen. Wat niet altijd lukt, maar dat is een ander verhaal. Het Nationaal Archief heeft de lezing Kritani Simba Simba Jawa georganiseerd in samenwerking met het Directoraat Cultuur in het kader van de herdenking van 134 jaar Javaanse vestiging in Suriname.